Beste leerlingen van HAVO 4 en misschien als je meekijkt, leerlingen van VWO 4. Ik heb het gehad over de rechtsstaat, grondwet en grondrechten en over het legaliteitsbeginsel. Deze begrippen zijn aan bod gekomen. Trias politica, checks and balances, grondwet, klassieke grondrechten en sociale grondrechten. Ja? Derecho fundamentale, grondrechten. Daar heb ik een aantal vragen over bedacht. Ja? En als je die vragen maakt, het legaliteitsbeginsel is nog vergeten. Als je die vragen maakt, dan ben je goed voorbereid op de toets. Laat ze mij zien. Show me. Contesta. Ja, laat me de antwoorden zien. En dan kan ik zeggen wanneer het is goed, of dat moet je nog verbeteren. Zo ben je goed voorbereid op de toets. Nou, ik laat ze even zien en ik neem het even door. Uit welke 3 onderdelen bestaat de trias politica? Dus uit welke 3 onderdelen bestaat de trias politica? Pregunta 2. Waarom, Dicon, is de trias politica niet vanzelfsprekend? Je zou ervan uitgaan dat het logisch is, maar het is niet logisch. Het is niet vanzelfsprekend. Waarom is het in een samenleving, sociedad, belangrijk dat er grondrechten zijn? Waarom zijn grondrechten eigenlijk? Wat hebben we eraan? Pregunta 4. Wat is het verschil, differentia, tussen klassieke grondrechten en sociale grondrechten? Dus het zijn dos derecho fundamental, maar wat is het verschil, differentia, tussen klassieke en sociale grondrechten? Leg dat duidelijk uit. En waardoor kent het legaliteitsbeginsel moeilijkheden als het om nieuwe technologie gaat. Denk daarbij aan deepfakes, oplichting aan de hand van WhatsApp, hacken en allerlei nieuwe technologieën. Waardoor kent het legaliteitsbeginsel daardoor moeilijkheden. Raken daardoor in de problemen. Hasibo maximo esverso. Doe je best. Heb je een vraag? Zet die dan onder het filmpje of stel hem in de les, maar laat van je horen. Pregunta. Te otro día. Ik zie je in de les en tot snel.